voorhand de volgende artiesten. Die zijn tweede woede op het PLK. En ben ik staan rood, geel en groen. Had hij geschreven. Wat, ik moet even spreken. Ach, wat is het leven schoen. Viva Tirol. Allemaal liedjes van de hang van de Guus Smeets. Hij traint samen op met de schoenmakers en met de kwetsbul. Ze komen nu naar vuren. Tweede op het PLK. Ja, en Ron is de man met een geweldige kreet. En daar Jun voor jullie met. En natuurlijk ook van alsjeblieft, hier ben je niet dan, hè, Guus. Goed, gewoon voor. Here we go. Here we go! Het was een fiasco, dat was niet voor te doen. Toen kwam daar Johnny binnen, hij ging bij de DJ stond. Hij pakte zich de microfoon en slaagde in de kreet. En op dit voor niks wordt er stemming in de keet. Here we go! Here we go! Here we go! Here we go! Go, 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 go! Here we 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 go! Toen wordt het gezellig, de stemming zo goed in. Johnny gooit een rondje en Rick schudt er in. Het wordt alsmaar later, maar zonder trammeland. Johnny riep, here we go, ik ben die vaste klant. Here we go! Here we go! Here we go! Here we go! Go, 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 go! Here we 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 go! Nu was de echt overal bij Johnny's in de kreet. Here we go is tweeënvoudig, dat vergets de niet. Here we go! Here we go! Here we go! Here we go! Go, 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 go! Here we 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 go! Go, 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 go! Here we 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 go! Go, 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 go! Here we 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 go! Ja, geweldig. En we waren ons avond vragen waar we door Guus bij ons in de studio waren. Toen even aanzetten. Guus, gewoon even aanzetten. Even aanzetten nu. Ja, knip je erop, verder. Maar we waren ons avond vragen. De mondharmonica, wat is dat precies voor een ding? Vertel nog eens even. De mondharmonica is, dat gaat eigenlijk zo. En de bluesharp, dat is deze. Dat is dat bedoel verschil. ik. Maar dat moesten we al zelf doen. En dat is ook wat op die plaat heel duidelijk te horen is. Ron, here we go. Super hè, jong, dat kreet hè. Ja, rond de kreet is het liedje opgeboet. Ja, rond de kreet is dat opgebouwd. En de hubs nog in metgebracht, hè, Ja, Guus? Joy Blijdenstein. Maar voor klaarstaan. Ja, en een kleinzoon van Mien Mia. Maar de mam, Gine is er ook bezig. En de vriend van Gine, Mat, zit ook. En heel veel bekenden zitten hier die allemaal heel kritisch gaan zijn. Want hij staat aan de vooravond van een geweldige carrière. En volgend jaar hopen we natuurlijk dat we hem op alle podia's gaan krijgen.
En ik denk dat Renato is zeer enthousiast daar ook aan meegewerkt. En Roger ook. Via de Ja. primeur, hè? Van Het benoemen podium op staat primeur, hier. hè? Ja, Dat is voor heel die, erg hè? goed. Dat is voor Heel die, erg hè? Ja. En ja, Joy, de beste klaarvuur, hè? 4 zunter klaarvuur. We maken plaats en zo werd het ook. De Guus, ouderen Ron. moeten plaats maken voor de jonge generatie. Guus, Jongens, bedankt. Ron, bedankt, hè? En Guus, Hoi ja. hoi, hè? Mercedes. Adieu, Roger, hoor. hoi ja. Adieu, Hoi. hoor.